Dus ik heb begrepen dat het materiaal onderweg is vanuit Nederland. En als het dan hier is, dan wordt het zo snel mogelijk geïnstalleerd. Want dat is gewoon nodig, want hier op een betonnen vloer, dat is moeilijk. Dan moet je een heleboel matten en dat soort toestanden hebben. De meeste materialen die je ziet hier, dus matten hier, die rolmatten, die kasten, zijn allemaal van Stichting Sport voor Children in Nederland gekomen. Okay. En die hebben we dus allemaal gratis hier kunnen brengen. We kunnen nog meer halen, maar we hebben sponsoren nodig. Ja. We hebben op het ogenblik als sponsor hebben we, Arobaanse Wegenbouw samen met de verscheper Theo de Vet. Daar komt in eind november komt er een container met weer voor een heleboel scholen. En ook bijvoorbeeld voor de nieuwe middelbare school, dus Montplaisir HAVO. Maar die heeft geen eigen zaal, dus die gaat straks gimmen in Simon Antonio Sporthal. Maar er is niks. Er is er alleen voor basketbal en volleybal te spelen. Dus daar komt ook een heleboel materiaal daar naartoe. Het is zo belangrijk dat kinderen alle vormen, ik noem maar vormen van rollen, duikelen, zwaaien, klimmen, al die dingen kunnen leren vanaf kleuter. Maar als er geen materiaal is, kan er niks. Wij zijn, dat heb ik wel meer gezegd, wij zijn hier op Aruba kampioen trefbal. Ja. Want we hebben 1 bal nodig en daar kan je gooien. Maar dat is niet de bedoeling. Ik heb hier met de schoolleiding gepraat. Ze zijn zo enthousiast. We hebben nu de opleiding Movision en Salut. Deze 2 docenten hier komen van die opleiding. En het gaat geweldig. Wij zijn best wel ver. Want we hebben in samenwerking met de IPA hebben we dus alle scholen. Er komt hierna nog een container. En ik wil eigenlijk hierbij ook de sponsoren bedanken die in het verleden, en vooral dus Jolly Holding, die heeft een heleboel containers gesponsord. Maar goed, er zijn er meer. En die willen wij hierbij nogmaals bedanken. En er komen er nog 2. En dan hopen we dat we de meeste scholen hebben kunnen voorzien van materialen.